hebt u, meneer de Poes? Wat is hij aan het doen, Lucifer? Moet je kijken. Hebt u lekkere worsten gevonden? Zijn het worsten of wortelen? Dit zijn worsten. Heel pak met worsten, ja, lekker. Balans. Wat een smikkelpijp. Ja, en hoe ga je dat doen, hè? Zo. Oh, en deze man is jaloers. Die is een worst.